We konden niet boeten wezen, we konden niet wat boeten dwan. Het wie restig waar en het wie droeg. En dat restig waar, nou ja, dat zoet net de hele middag blijven, want het staat gewoon zo de wien al onhelje. En de komende dagen staan in het teken van een protte wetter. Maar ik een protte wien, stwarmig waar, ont stwarm beteden. Wol, joen en vannacht een beroende loft. Rijn, lichte Rijn, letterjoen en vannacht even een droge periode. Daarna de buien, we konden ze op tongen en zware windstitten. Temperaturen zouden bij de 9 graden heen. De zuid-zuidwestenwind helpt het aan. In het kustenwaardgebied ontkrijft 8 of 9, stwarm dus. En op het Versloon een krijft rond Huddewind. Maar wel minstitten in krijft 9 op het Versloon, in krijft 10 in het kustenwaardgebied. En dan op Neumon, eerst het waarbeeld. We hebben mooi buien, we hebben mooi zinnen, we hebben mooi temperaturen die om en bij de 11 graden uitkomen. En in buien kon ze op tonger en ik kon ze op zware wind zitten, vooral nog in de maand die zware wind zitten. En dan de wind, in de maand die nog west-zuidwest in het waardgebied stwarm, op het Versloon een krijft rond Huddewind en wind zitten in krijft 10, maar je geldt vooral voor het kustenwaardgebied, dus zware wind zitten. Ja, en dan zetten we terug naar Montjoen en Montenacht. Nou, de wind bekomt Montemidje wat. Montjoen is het even droeg. In de nacht flink wat ruim. Het vooruitzicht. Maar nee, eerst flink wat ruim. Ja, behoorlijk wat ruim. In de midden een paar buien en de zinnen erbij. En de temperatuur 10 graden. Op deze, ik sta 10 graden en matig ontkrijftig wind. Letter wordt jou best warmer. En op deze betiden ruim en flink wat ruim. Op waasje buien en een temperatuur om er bij de 11 graden heen. Maar ik stwarmig waar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.